Hoi, ik ga een Animal and Nails design maken met een twist. Ik heb de kolorpop gelakt in de kleur Deep Sea Blue, twee laagjes, de plak eraf gehaald en gebufft met een white blok. Ik begin met het afplakken van de tip een beetje schuin over het midden. De bovenkant ga ik eerst helemaal wit sprayen. Doe dit weer in een dun laagje, maar hij moet wel helemaal goed wit worden. Dus allemaal dunne laagjes over elkaar. Het wit gaat uit de gun en nu ga ik op de hoekjes wat goud en brons aanbrengen. Breng ik wat goud aan, de donkere goud. Hier overheen gaan we de zebra masking plakken. Nu gaan we met zwart nummer 2 overheen sprayen. Zo. En het streepje haal ik er ook af. Deze ga ik ietsjes verplaatsen om er nog een lijntje langs te sprayen. Je kan dat lijntje zou je ook kunnen maken met de liner gel. Ik heb de twee maskings met een kleine tussenruimte langs de gesprayde zebra geplakt. Nu kunnen we daar een dunne zwarte lijntje op sprayen. Nu gaan we hier aan de onderkant nog een beetje wit sprayen. Spray hier een beetje wit. Nu spray ik er nog een beetje nummer 15 lichtblauw overheen. Het design is klaar. Ik ga hem nu aflakken met een glanzende topcoat, de Flex & Shine. Om het design af te maken, plaats ik er nog wat strassteentjes en wat bouillons op. En hier heb ik het eindresultaat. Een animal design met een twist. Je kan hem ook op groot of een klein formaat maken. Op een stiletto of als een set nagels. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Tot de volgende keer.